Goed, dat hele vooroordeel over dat elektrische auto's stil zijn, dat kan ook wel het raam uit. Elektrische auto's saai, zegt u. Daar hebben ze bij BMW wel hun twijfels over. We zijn hier in de Verenigde Staten om nader kennis te maken met de nieuwe klasse die eraan zit te komen. Het echte eerste elektrische platform van BMW. Tot voor kort maakte BMW elektrische auto's door gewoon brandstofauto's om te bouwen. Maar in de toekomst gaan ze dus ook met een echt volledig elektrisch platform komen. En een heel belangrijk element daarvan is wat ze zelf noemen de Heart of Joy. En het heeft zelfs een eigen logootje gekregen, zoals je ziet. Ze gaan er heel hard op bij BMW. En de essentie daarvan is dat ze voortaan alle dingen die de auto onderhuids besturen in één computer hebben samengevat. Dus die kan het afremmen van de auto, de aansturing van de motoren, aansturing van het onderstel. Dat wordt allemaal door één computer gedaan. Dan wordt er dus niet meer tussen elementen gecommuniceerd. En dat levert milliseconden tijdswinst op. En dat blijkt, als je het hebt over vaardynamiek, zoals Duitsers dat noemen, een mega verschil te maken. Nou, en dan komen we bij deze auto aan, de VDX noemen ze hem zelf. En dat is eigenlijk puur een prototype bedoeld om al die software die ze hebben geschreven in die Heart of Joy, om die tot het uiterste te kunnen testen. Om gewoon te kijken van wat als we alles tot standje 11 opendraaien, wat gebeurt er dan? Ze hebben gewoon van de grond af aan een auto opgebouwd. Hij heeft inderdaad wel de koplampunits van de nieuwe klasse. Maar zeggen ze, je moet hier toch vooral niet een M3 of een M5 in zien van de toekomst. Tenminste niet zoals het eruit ziet. Maar het zou best kunnen dat enkele van de concepten die hier worden uitgeprobeerd uiteindelijk wel hun weg naar productieauto's vinden. Maar dan zeker niet zo extreem als in deze. Ze kunnen nog niet alle details onthullen. Maar wat ze in ieder geval wel willen zeggen, 4 E-motoren, dus elk wiel wordt door 1 motor aangestuurd. Tezamen 18.000 Newtonmeter aan koppel aan de wielen. En ja, het gaat hem dus vooral om de aansturing van die verschillende motoren die ervoor zorgt dat deze auto dingen kan die andere auto's helemaal niet kunnen. Maar het gaat nog veel verder dan dat. Het is een elektrische auto. Die zijn qua packaging natuurlijk totaal anders dan brandstofauto's. Je hebt extra ruimte omdat de motoren relatief klein zijn. En waar deze auto dus voor bedoeld is out of the box denken. Kijken wat kun je nog meer doen met een elektrische auto wat je niet kunt doen met een brandstofauto. En dat is bijvoorbeeld, nou ja, het is min of meer voor de grap, dat ga je zeker niet terugzien op een productieauto. Maar actieve aerodynamica. Als we hier naar de achterkant komen zie je enorme luchtuitlaten. En in de voorschermen zag je ze ook. Dat zijn uitlaten waar achter ventilatoren verstopt zitten die de lucht tot 350 km/h kunnen versnellen, onder de auto vandaan kunnen zuigen. En dan komen er nog skirts naar beneden die de onderkant van de auto helemaal afsluiten, zodat die actief aan het wegdek wordt vastgezogen, zodat je die 18.000 Newtonmeter ook daadwerkelijk kunt gebruiken om krankzinnige bochtsnelheden te bereiken. 3G, een zijwaartse versnelling. Dus 3 keer je lichaamsgewicht wordt je tegen de deur aangeperst als je met dit ding maximaal de hoek omgaat. Ja, en dat is natuurlijk eigenlijk ongelooflijk. En dat is dus maar gewoon een beetje een idee waarbij ze bij BMW willen zeggen, oké, je moet daar inderdaad afscheid nemen van die 6 in lijn en zo en van de V8. Maar we hebben nog zoveel dingen voor jullie in petto. Mensen die houden van, liefhebbers van autorijden. Wij kunnen straks in de toekomst zoveel nieuwe dingen met auto's, dankzij die elektro-aandrijving. Goed, als je in het interieur kijkt, dan zie je ook wel één ding wat heel erg belangrijk is. Het is een peperduur prototype, dus we moeten heel voorzichtig zijn. Wat in ieder geval heel duidelijk wordt, het is heel erg kaal en uitgekleed. En dat is in wezen ook wel een soort van boodschap vanuit de toekomst. Namelijk dat gewichtsreductie steeds belangrijker wordt. Alles is van koolstofvezel, er is zo min mogelijk aanwezig. En dat is natuurlijk omdat er gecompenseerd moet worden voor de zware batterij die onder in de vloer ligt. Dus ja, als je het hebt over performance auto's van de toekomst, dan is op een gegeven moment is vermogen, je hebt meer vermogen dan dat je aan kan, zowel fysiek als lichamelijk. En dan maak je het verschil alleen nog maar door de auto controleerbaarder en lichter te maken. En dat is natuurlijk ook, dat zijn allemaal lessen die ze met deze auto gaan leren. Tot slot hebben we nog een leuk uitsmijtertje. Daarvoor moet ik even een engineer erbij halen die deze auto mede heeft ontwikkeld. En die gaat voor ons even die actieve aerodynamica systemen laten draaien. De herrie die dat produceert geeft je denk ik een klein beetje een idee van de waanzin van dit hele concept. Dus laten we hem er maar snel even bij halen.
engineer is gevonden, hij zit in de auto. Hij heeft hem voor ons eerst nog een beetje opgekrikt. Dat is namelijk nog een interessant detail in deze auto. Op elke hoek hoogteregeling met behulp van een elektromotor. Heel veel tandwieltjes die een spindel aansturen. Dus dat kan dan helemaal onafhankelijk van vering en demping de rijhoogte van de auto ook nog manipuleren per wiel. Hij gaat hem dadelijk droppen. Dan zetten we de fans aan en dan kun je alvast een beetje een idee krijgen van ja, wat voor bizar prototype we hier te maken hebben. Kijk, nu ligt hij laag en ik zou zeggen vinger in de oren. Tenminste, dat doe ik. Goed, dat hele vooroordeel over dat elektrische auto's stil zijn, dat kan ook wel het raam uit. Nou, nu zou het natuurlijk wel mooi zijn als we ook nog een klein stukje met deze auto kunnen meerijden. We always do 2 laps. The comfort mode is the easy mode. Yes. It has less power, much less power, but just to get an idea of the car. The first impression. The second lap is on the drift, which is the most power, at least for today. And as you saw now, also no traction control. So clear. It's my favorite mode. Yeah. As you see with the carbon chassis, the car is really stiff, very precise, which I like a lot. Yeah.
tires, then it will be a completely different story again. Yeah. From here. How does this compare in speed to your, let's say, the M4 GT3 on slicks? I mean, the corner speeds are still quite a bit lower. Yeah. But just here today, because we have 4 people in the car, you know, it's road car tires. But if you put those tires in a GT3 car, you also go nowhere. It's just related to the tire. Yeah. So I'm really excited. We never put slicks yet, but I'm really excited to put the slick at some point. Surely the acceleration is much. Yeah, that's crazy. Yeah, the acceleration also on braking, to be fair. Yeah. Because it's a small track, I don't brake so hard, I don't brake so late. Just. But would you say with active aerodynamics on full blast with slicks? Yes. And in track mode, could it be faster on a lap than a GT3 car? Depends on the track, but I would say yes. What suits it better? Short track or I think something like a Nürburgring? I think Nürburgring is a big challenge, also in regards to the suspension. Yeah. But I think on short tracks, because you have so much downforce and low speed, and that the GT3 has no downforce, for example. And mega traction, of course. Yeah, makes sense. But it's, well, I heard voices that want to take it to the Nordschleife at some point, obviously, but it's still so young. They told me they only did the first rollout of this car like 8 weeks ago, without doors, because they didn't have the doors. It was that new? Yes. Ah, okay. So it's really crazy that we're allowed to drive it here. Because interesting, yeah. The guy who drove it for the filming activity, he drove it, and I was the second one. So I'm the first proper driver to drive it. So I will also send a report after the event about what I think about the car, like engine performance, drivability, and so on, what we should improve. Yeah. And they even use this still as a learning process. So even when we do only taxi rides, they still collect the data, obviously. And so it's very, very young. But it already shows a good potential. I think the baseline is really high, and I think once you put a bit more time and effort in it, I think we can really extract maybe something really cool. Maybe electric cars are not so boring after all. That's what I thought, because I don't have so much experience with electric cars as well. I could live with this. Yeah, I also could live with this. You know? Yeah, it's good fun to drive. It seemed very controllable. I mean, you're a professional driver, but you know, it seemed all. We also have yesterday we didn't drive, but the day before we had semi-slicks, but due to we were not sure if it's 100% dry in the morning. Yeah. So that's why for safety we picked those tires, but also the semi-slick the difference was huge compared to this tire. In regards to the corner speeds and G-force, it was already a big difference. Okay. So open the garage.